Een duinenrij beschut het grote vlak op Texel tegen wind, zee, zout en zand. De vochtige vallei is een paradijs voor waterplanten, zoals gele lissen. De vegetatie is zo wilderig dat een Schotse hooglander er bijna in verdwijnt. Grote wederikken en zuring wijzen op vruchtbare grond. De dotterbloemen bloeien nog in ondiep water aan de oever. Boterbloemen zorgen de hele zomer voor kleur. Grote kattenstaarten lokken een aardhommel. Een Sint-Jansvlinder, ook wel bloeddrupje genoemd, op bramenbloesem. De duinen zien er erg droog uit, maar ze hebben de hele winter hemelwater opgevangen. Dat zakt de duingrond door, sijpelt de vallei in. Het zoete water drijft op het zwaardere, zoute grondwater en voedt een plantaardige wildernis. Kamperfoelie bloeit boven de bramen uit. De bloemen geuren zoet, vooral 's nachts. Dan komen nachtvlinders nectar drinken. Bruine zandoogjes zijn herkenbaar aan een zwarte vleugelvlek met witte kern. De wilgen staan krom, geteisterd als ze zijn door de zeewind. Kruipwilgen groeien soms recht omhoog. Een echte koekoeksbloem. Elzen en wilgen rijzen boven de planten uit. Een beginnend loofbos.